Hey, hallo, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe aflevering. Vandaag spelen we niet zomaar een spelletje, vandaag spelen we een spelletje op een mobiel. Call of Duty. Dit is een spel dat pas geleden uit is gekomen en best wel populair is. En ik ben heel erg benieuwd. Laten we even kijken hoe dit spel in zijn werk gaat. Oké, we zijn begonnen. Altijd even kijken hoe het schieten werkt. Op zich gaat het spel wel soepel. Kijk, daar hebben we al de eerste twee kills. Gaan we gelijk voor die derde. Ja hoor, die is ook gelukt. En door. Dit is Nuketown. Dit is ook gewoon een map wat in het spel zelf voorkomt. Kijk, daar zijn de volgende. Zo is de gameplay best wel makkelijk hoor. Ik heb weer een dubbel kill. Hier komen er nog twee aan. Hoppa. Het is wel even wennen hoor, met de controls. Je moet veel doen met je scherm. Vooral aan de rechterkant met je duim moet je een beetje bewegen. Naar links, rechts kijken. Maar daar zit ook heel veel andere knoppen. Of daar hebben we weer een double kill. Nou, die was helaas mis. Ik heb nog een leuke drone die ik kan gooien. De hunter killer. Nou, nu ontploft daar, double kill. Zoals je ziet heb ik nu geen kogels meer. Dat was ik even vergeten. Ik ga proberen met het mesje, ja. Nou, ik denk dat het ook omdat het nou een beetje begin is, in het begin levels. Dat het wat makkelijker is. Nou is de volgende slachtoffer. En misschien de volgende ook nog. Ja, allemaal night kills. Nou, dat was het eerste potje al. Victory. Heel snel, 20 om 8. Ja, final kill. Dat ben ik in ieder geval niet. De meeste kogels gingen mis. Nou, ik sta op nummer 1. 1200 scoren. Nummer 2 heb ik 270. Dat is best wel een groot verschil. Nou, het is wel leuk om het eerste potje gelijk bovenaan te staan.